Wittrum, dat is, moet je denken, dat is in de Dalbisseweg. Daar ben ik geboren. Dat is mijn geboortehuis. Help me u even, als we het klooster hebben. Nee, dat moet je nog weer. Je moet richting Epe. Ja. En dan krijg je dus een weg die naar de Dalbisseweg en naar het bos leidt. Naar het bos? Ja, dat leidt richting naar het bos. Dus Boetenaaf? Ja, dat ligt nog... hoe moet ik dat nou even gaan uitleggen? Nou, even de Dalbisseweg. Wat dankt de weg zijn naam aan? Dalbissenweg? Het is een dal. Ja. En de bissen, dat durf ik niet zeggen. Maar... mensen die het weten, mogen een contactformulier van Ongerweg invullen op de site van de L1. De bissen. De bissen. De bissen. Ja. Kent je het ijssalon als je dus richting Epe gaat, Duizends? Jazeker. Ja. Dichtwedstrijd. Ja, en dan die weg rechts naar omhoog. Dan gaat je naar de Dalbisseweg. En daar heeft mijn geboorte. Daar is nog altijd het geboortehuis en er woont nog familie. Maar het broertje eerst, dat was toch een slennig? Ja, jong, de bus gewoon gaan ze in de war. Maar, wij zogen, althans beter gezegd, cameraman Pascal vandaag, die zoog het Maria-beeldje met de lampjes. Ja. En toen zogen wij ook nog een tweede Maria-beeldje en we zogen Pater Pio. Ja. En Pater Pio, dat was toch een enorme Pater Pio is... leven man met een heel groot hart. Dat is een hele grote heilige. Daar komen zoveel mensen als ongeveer in Lourdes. Ik heb het te danken aan Pater Pio dat mijn man 25 jaar longkanker heeft gehad. En daarna pas het gegeven openbaard in die tweede long. Door de voorspraak van hem heeft hij nog 25 jaar mogen leven. Toen het geopenbaard werd dat hij longkanker had. Dan hebben wij gebeden. En Pater Pio heeft ons verhoord. Mijn man sprak, als ik maar zo lang mag leven tot mijn jongste kind geplaatst is. En dit is ook gebeurd. Toen dat kind wat hier naast mij woont geplaatst was, toen openbaarde het zich in die tweede long. En de artsen zeiden dat het helemaal uitgezaaid was, dat het voorbij was. En toen zei hij, we hebben gekregen wat we gevraagd hebben. En ik ben heel dankbaar. En ik ben ook naar Pater Pio gegaan in Giovanni Rotondo om hem te bedanken, maar ook om zijn voorspraak nog in te vragen. En ik vereer hem, ja, net als onze lieve Heer. Oh, wat mooi. Ik kreeg er kippenvel van, want ik zie in nog ogen hoe rotsvast dat geloof is. Ik heb een rotsvast geloof en ik wil ook getuigen van het geloof. Want in deze tijd is het moeilijk. Ik ben pas terug van vakantie uit Beieren. Daar maak je alles mee van een groot geloof. Die mensen hebben daar een groot geloof, van de grootste tot de kleinste. In Beieren? In Beieren. Zijn ze er zo gelovig? Ja, daar zijn ze zo gelovig. Okay. Ook heel veel Maria-orden, ook heel veel kapellen, maar ook het geloof op zichzelf, het evangelie, is daar heel groot en wordt er ook beleefd. Het wordt beleefd in het doen en laten, maar ook in hun werk. En dat zijn meestal hotels en restaurants, maar die mensen zijn zich bewust dat ze het van onze lieve Heer hebben. Daar was ik in Maria Vesperbeeld over 14 dagen. En er was er een heel groot, ja, u kunt dat vergelijken met de Sterren der Zee, maar de Sterren der Zee is daar niet zo groot. En er was een heel groot evenement. We zijn daar in de Heilige Mis geweest. Ik heb daar met de priester-prelaat van de parochie gesproken. En naast mij stond nog een Nederlands kentekenplaat. En schijnt was dat de bisschop van Amsterdam. Ja, Monsignor Hendricks, de Hullebisschop. En hij heeft daar ook die avond het lof meegedaan met de kardinaal en met de bisschop van de plaats. En daar waren 8000 mensen, 8000 pelgrims voor de lichtprocessie. Dat was een evenement, dat had u moeten meemaken. Door het bos, helemaal door het bos. Dus op sommige plaatsen is het geloof nog springlevend? Zeker.
En wij moeten dat ook houden. Want wij gaan naar hier. Is het voor ons niet afgelopen. Maar daar moeten wij naartoe. En dan moet je hier verdienen. Dat moet je verdienen door goed te doen. Ja. Om iedereen die het wilt bij Heb te uw staan. naaste lief. Wat blieft? Heb uw naaste lief. Ja. Ja. En ook God beminnen als het eerste uit je hart, met je ziel. Met alles wat erbij hoort. Wat wij eigenlijk vroeger ook geleerd hebben gekregen. En het is jammer dat dat nu zakt, maar het komt terug. Maria zal triomferen. En als het nou bijvoorbeeld, als je nou iemand nog zit te kijken, die bijvoorbeeld moslim is. Ja, is ook door God gewild. Hij is ook geschapen naar Gods beeld en gelijkenis. Ook hij komt in de hemel als hij gelooft. Hij zal zich misschien bekeren tot het katholiek geloof. Er is maar één geloof wat waardig is, niet waardig, zeg ik niet goed. Eén geloof wat zeker is en dat is het Rooms-Katholieke geloof. Wat wij hebben, wat we hier in Limburg door onze ouders, door onze leraren, priesters hebben meegekregen. En dit mogen wij, ja ik ben nu al 83, maar dit mogen wij uitdragen. Heb je de Bijbel gelezen? Ja. Uiteraard. Heb je de Koran gelezen? Nee. Ik heb met de Koran, daar heb ik eigenlijk niks mee, omdat dat niet mijn religie is. Maar in de Koran staan ook heel veel dingen die niet juist is. En wat niet strookt met het katholiek geloof. Voor de rest staat er heel veel goeds in. En die moslims, die doen ook veel goeds. Niet de fundamentalisten. Die moet je opzij laten. Maar het zijn ook kinderen Gods. Zij mogen ook bekeerd worden. En ze mogen ook komen straks waar hij ze wil hebben bij hem in de hemel. Wij zijn allemaal geschapen naar zijn beeld en gelijkenis. Maar is alles wat in de Bijbel staat, is dat wel goed? Dat is goed. Waarom wordt er dan zo moeilijk gedaan over homoseksuelen bijvoorbeeld? Ja kijk, dat is iets dat maken zich de mensen zelf. Kijk, als jij homo bent en je leeft volgens Gods regels, Gods genade, is daar niks mis mee. Maar als je homo bent, een genotshomo, dat is strook tegen het 6e en het 9e gebod. Dat is niet goed. En wat is een genotshomo? Ja, ik zeg, diegene wat tussen het 6e en het 9e gebod, de kuisheid, niet in ere houden. En dat wil God niet. God heeft ons niet geschapen voor onkuisheid, maar hij heeft ons geschapen tot kuisheid. Maar dat staat dus ook in de Bijbel dat als ze niet homo is, maar hetero en de is niet kuis, dan... Ja, kijk, je moet leven volgens het 6e en het 9e gebod. En God heeft het huwelijk ingesteld, heeft man en vrouw ingesteld. Dus daar is ook niks mis mee. Nou, dat je het over het huwelijk hebt, mevrouw Lies, want tegenwoordig, het lijkt wel alsof het scheiden, het ontbinden van een huwelijk, nog misschien een jaar of 2 jaar, dat het eerder een modeverschijnsel is geworden. Ja, dat is niet goed. Maar er zijn dingen waar we niet kunnen over oordelen. Daar moeten we de kerk over laten oordelen. Wat daar wel en niet goed in is. En het ligt er ook aan hoe mensen met elkaar contact krijgen, verbintenis krijgen, of dat wel zuiver is van het begin af. Maar daar kunnen wij niet over oordelen. En dat wil ik ook niet. Dat vind ik wel mooi dat je dat zegt. Niet oordelen over mensen. Nee. Je zei het net, oh, trouwens, om even terug te komen naar het begin. Ik vond het zo mooi dat je zegt van, Pater Pio heeft ervoor gezorgd dat mijn man met longkanker nog 24 jaar bij mij. Hoe lang is ze nou niet meer bij jou? Althans, in oktober is hij 9 jaar dood. In oktober is hij 9 jaar overleden. En ik ben heel dankbaar dat ik dit heb mogen meemaken. Ik was ook heel verdrietig, maar ik ben toch dankbaar, want hij was voor mij een geschenk. En hoe was dat voor hem? Dat er nog 24 jaar ook van had mogen genieten? Ja, hij was heel gelovig. Meer en nog, beter nog als ik. Was een humorist. Een hele ja, hij had een hele druge humor. Hij was ook heel goed voor de kinderen. Maar hij geloofde werkelijk dat God bestond. Dat God dit voor hem
had weggelegd. En dat heeft hij aanvaard. Nou zei jij dat er nog immers bij jou geplaatst was, bij jou langs. Net. Ja, dat is hier wonen 3 zonen naast mij. Oh, Ja. 3 zonen. Ja. Dus dat huis wat daar staat, Wat de rijschool is, ik ben 2 keer getrouwd geweest. Dus dat is door waar dus- de witte auto staat, Ja, dat dan is- dat andere mooie Ja. huis wat er langs staat en dan dit huis en er is dat stukje aangebouwd of was dat de garage vroeger? Dat was vroeger de garage en daar hebben we een appartement van gemaakt. En daar woont Bertie met zijn vrouw en dochtertje Eva. Oh, wat leuk. Ja. Dus je hebt, mama Lies heeft alle kinderen, Ja, niet alle. niet alle, je hebt er nog meer. Ja. Maar je hebt in ieder geval 3 zoens, heb je onder moeders paraplu. 1, 2, 3, ja. Ik moet nog zelf even tellen. En dat gaat allemaal goed. Ja. Dus zou je bijna zeggen, dit is ook een godsgeschenk. Kinderen, ja, maar dat moet je weten. De Nee. kinderen zijn een godsgeschenk. Ja, maar dat je ze zo lekker dichtbij hebt. Ja, dat ook. Dat heeft ook God voor gezorgd. Hij zorgt voor ons. Hij zorgt voor u. Hij zorgt voor u en u. Hij laat u dit opnemen. Hij laat u dit werk doen. Dat is niet zomaar. Je moet er eens over nadenken. Nou, daar denken we best wel eens eigenlijk... Dat geloof ik ook Daar denken we best wel eens over na. Maar het is sowieso belangrijk dat ze geluif heeft als een soort van baken in je bestaan. Hoe? Een baken in je bestaan. Iets Ja. waar ze dich aan vast kan Ja. klampen. Ja, wij zijn geboren uit katholieke ouders. Dat was normaal. We zijn gedoopt. We En zijn voor- katholiek opgevoed. En er zijn ook wel... Dat is ook zo. In het leven gaat het niet allemaal op een rechte lijn. En als mensen... Maar onze Heer die schrijft op kromme lijnen, hè? Kromme lijnen. Ja, Ja, dat is de beproeving, hè? dat zeker. Ja. Geweldig programma. Ik kijk immer daarna. En dan kom ik hier toevallig langs en dan zit hij mij. Super gelikt uit. Dat dacht ik ook. De kleurtjes kloppen. Zo is het. Hé, hey, houdoe hè. Voorzichtig, hè? Hoi. Dan is het feit dat we elkaar vandaag ontmoet hebben, dat is natuurlijk geen toeval, hè? Ja, ik heb dat ook nog ooit meegemaakt vorig jaar. Werd ik geïnterviewd in Warfhuizen in Groningen. Daar woont de kluizenaar Hugo. Die is over 2 jaar priester gewijd, die heb ik leren kennen. Want ik zelf doe ook wel eens nog bedevaart organiseren. En daar was ik dan ook naartoe gegaan en daar kwam dan ook toevallig iemand zoals jullie. En ik heb dan ook mogen zeggen waarom ik zo van Maria hield. En dat was heel mooi. Mag ik tot slot nog heel even, ik ben zo vrij, even aan... Kijk, dit is altijd bij jou, hè? Pater Pio, de wonderdadige medaille, de Agnus Dei en Pater Pio en Jezus.